Voordat we live gaan in My Pink Floyd Project, André Becker, nog even toch hoe dat hele project. Harmonie komt er dus aan, er komt ook een soort van preview. En ja, Joert is een akoestische setting, maar je mag nog orenmuzikanten direct bij. Hans Wijnberg lees ik nog. Ja, Hans is ik, nee. De jazz-saxofonist. De saxofonist, hartstikke leuk. Hij dat voor het eerst ik mooi dit weekend. Dus we hadden een mooi nieuwe groepje erbij. En ja, te gek. Ja. Bert Herink, we praten straks ook nog even met hemzelf. Maar wie dreig om hem te krijgen? Want ik bedoel, dat is net de eerste, de beste, hè? Nee, het is zeker niet de eerste de beste. We zijn hartstikke trots op hem. En trots erop dat hij bij u wil zongen. En dat het hartstikke goed. En wie het dreig? Nou, nee, eigenlijk net. Hoe hij hem benaderen? Via uw management, via de connecties online. Hij is een groot Pink Floyd fan, dat ten eerste. En hij is ook een pikken bij uw Westen. Dus via de contacten al wat. En het triggerde u omdat hij mij het NNO Symphonic Echoes of Pink Floyd die had. Met Erik Macy en wie ziet er nog meer? Nou, dat vertelt hij straks zelf wel even. Prachtig mooi ding. Dus we wisten van hem en van Pink Floyd. En ik zei van dit is de man die wij nou moeten vregen. We hebben vaker edities meemaken van het Pink Floyd Project. De zijsleven, harmonie, we toch een oorverhaal, als theater, mensen met zitten. Vroeger is een show heel erg bot. Nee, het is, ja, je moet het een beetje aanpassen op het theater. Dus, maar we proberen het zo volle mogelijk ooit te houden dat de mensen krijgen wat ze van u wen binnen. Jachtshow, nou ja, Grutte band natuurlijk. Volle Grutter is Joert hier in de studio. Hij er weer een koor bij trouwens. Nou, dit weekend wel weer. In Hogeveen. We zitten in de tamboer voor de try-out. En daar hebben we nou ik een Pisqual benaderen. En die benadert en die komen nou ik. Voor Sontje Mai wil ik wel even een oproep, Dwan. Nou, Squal die op Squal die zegt ik wil jongen in dit project. Dan ken dat. Oké, dus je kan allemaal weer een koor broeken. Vertel even, hoe hoort maar de band wezen? Groep 7 en 8. Ja, maar het heel geoefende koorleden wezen? Nee, hij het leuk vinden om op het podium te staan en je graag jongen willen, dan is dat voldoende. Ja. Dus zit er een koorleider of ben je zelf te zien op dit moment naar de televisie? En ik denk, ik wil volgens mij doen, hoe is het echt net super professioneel en het grootste talent van Nederland te wezen. Ik net heel volk, leer wel wezen. En was eens een keer mij doen is een spektakelstuk van het Pink Floyd Project in de harmonie. Jou je hem dan op? Welke wat ze wezen? Ze kunnen even een mail sturen naar info@bovenholland.nl. Okay. Verzamelen we dat en dan zullen we even wat eruit komt. Ik ben heel benieuwd. En kerst het e-mailers ze gaan net onthoren. NW van Noorderwien@omroepfriesland.nl sturen wij het blijven terug. Koor gezocht dus voor Santje Maaien. Hoe gaat het met koor wezen? 10-15 band. Okay. En je had de dij van je leven, kan ik je vertellen. Het wordt hartstikke leuk, ja, zeker weten. Nou, dan wil ik even wat live jaren. Wat game live dan eigenlijk? The Great Gig in the Sky. En zit je nou helemaal alleen met een pianist? Ja. Oh, wat sneu nou. Nou, valt daar. Valt daar. Moest wat studeren om deze nummers erin te krijgen of net? Nou ja, wij doen dan de backing vocals. Ik samen met Sanne, mijn zusje, en een derde, Petra Kreutzberg. En ja, dit nummer is toevallig gewoon even helemaal weggelegd voor de zangeressen. Ja. En ik doe het nu alleen en straks doen we het met z'n tweeën of met z'n drieën. En het is ja, vooral heel veel A en heel veel improvisatie. Ja. En ik kan me er helemaal in geven en leggen en doen. Dus ik ga even genieten nu. Femke, succes. Ja, dankjewel.
Oeh. Femke, ja, we kennen die van Reality natuurlijk, maar deze kwam even nu te tjennen, wij toch? Hij komt elke keer uit mijn tenen. Ja. Geweldig, fantastisch. Ik ben echt onder de indruk. Dankjewel. Geweldig. Straks meer. Pink Floyd Project hier live in de studio. Maar ja, boe, je krijgt alleen een piekenvel van je. Ga ik weer terug naar Mr. Richards. Is hier alweer klaar voor het volgende nummer. Welke game dwang je? What's happening? Live in Noorderwien. Of moet er nog even stembeuren te hekken? Hoe zit het daar? Maar de shows wordt moeilijk nog. Maar... Ja, dit is moeilijk. Het is heel moeilijk. Nee, dat hè. Clear. Ja, klaar. Mooi. Wat zei je? Ik dacht even, misschien wel leuk om even te vertellen. Dat als mensen muziek mooi vinden, dan zijn we op www.mrrichard, dus mrrichard.nl. En ik is een EP downloaden. 4 nummers. Top. Een Hollandse vraag. Vergeet je of met ervoor betellen worden? Nou, dat is wat ik hek de wol wil geven. Oh, dat is mooi. Ja. Deze armlastige studenten. Studenten. Ben je hem studenten trouwens of net? Nee, niet meer. Wie is de laatste student, maar zij krijgt kleren. Ja, nee. Armlastige muzikant. Ja, dat ja. Ja, oké, op de site. Te downloaden de EP. En ik kon ze gewoon noemen. EP of net. Wol live in Noorderwien. What is happening? Dark clouds turn into billows. Suddenly I see nothing, 'cause from out of nothing tears flow. Seeing the sun, but it isn't there. A touch of the warmth. Suddenly I hear the birds up there, and they are humming to me. What is happening?
Mr. Richards. Ja, prachtig. Straks nog een nummer trouwens, is we tot om lang Blue Lekker hingen. Ik herinner we even naar Gerber Douwstra, want Chris is de mem, want die is hier. Maar ik wil Gerber zeggen, ik krijg hem nog even hier een nummer live te spelen. Hey, Gerber, jongen, ook het Lissy Salaes en met Chris op pad. Volgens mij is het binnenkort weer met Pieter Wilkens op het podium. Fjouw troubadours. Ik zeg die weer met Anneke Douwma, Grit Wiersma in. Was het net een beetje droog? Jawel, ja, maar dat mag ik. Maar, je hebt het nog zo'n dag in de week haast erop bij dan had je direct nog een muziekprogramma. Ja, ik heb, dit is mijn Omroep Friesland in de hoofdbaan natuurlijk. Maar goed, nee, de muziek begint zo langzamerhand aardig wat tijd op te fretten. Maar goed, ja, het is alleen maar leuk. Ja, dat kan ik me voorstellen, maar toch. Ja, het zijn alle verschillende dingen en het is alle keer leuk om te doen. En shot leidt alle keer wel wat in het verlengde van dat wat ik doe. Kijk maar de Fjouwe troubadours en met Gerber van Dekken. En ja, alleen die dingen als bijvoorbeeld Aasten met mij Griet en Anneke en Pieter en de binnen dan dit keer Ted Roosendaal, Jaap Lauwers, Gerber van Dekker en Marcel Smit hebben het Fries Jongensgala weer. Dus ja, en dat is dan extra. Dat organiseren we zelfs en dat brengt de protowerk mij. Maar goed, nice, dus de tweede editie komt er. Ja, klopt. Wist al wanneer? 6 november in Lawaaiendracht. Kijk, nou, dan zullen wij deze tenen wel eens wat aandacht doen schenken. Nou goed, mijn cd in ieder geval met Chris. Had zelf nog plan? Komt er nog wel eens een solo-album van u uit? Nou, dat is het nadeel van al die drokte. Te drok. Te drok, ja. Nee, het is wel weer het doel, maar daar maak ik eerst de kop verschin. En ik heb nog lang net genoeg materiaal is voor een volledige eigen cd. Dus eerst Schroes nog wel dus? Jawel, ik ben wel bezig. Maar zodat het na de vorige leidt dat gewoon een hier stil. Die vreegt die zoveel energie altijd om schreeuwen, dat daarna even nog test. En toen ben ik een iedere 12 ben ik weer voorzichtig begonnen. En dat leidt wel wat. Maar het moet ook bij mezelf de toets der kritiek kunnen doorstaan, Willem. En dat is het meeste beëindigd in de prullenbak, ook eerlijk ben. Goed, het zei ik wordt dus vooral op die gevoel, dus er is geen breeskruwer om het zo maar zo te drukken. Nee, absoluut net. Absoluut. Dat ken ik net. Ik ken en opdrachten net. Dat is voor mij echt heel moeilijk. Best wel eens vregen om in opdrachten een nummer te schreeuwen? Nou, eigenlijk zelden. Ik heb begin dit jaar of weer, dat weer vorig jaar al, door hek de Bezuin B van Oertjerk hekken mijn korps. Een concert die en die wilden graag een nij nummer hebben. En ze wilden toch heel graag dat het iets met korps, een braasbands en dat soort dingen te krijgen. Ja, nou ja, dat is uiteindelijk wel wat wordt, maar het wordt dan toch wel weer een triest liedje van mij. Zat ik gewend ben om te schreeuwen waarbij het meest kan degen en zo. Ja. Maar de blaasmuziek speelt er dan wel een rol in. Dus uiteindelijk komt het er dan wel uit. Maar ze maakten me net vregen om op fietshokjes en zo liedjes te schreeuwen. Nee, mijn eigen dingen en het maakt een beetje in me opborrelen. Ik ben wel nou, die is haast clear. Die zoekers, nee, die ken net waar, want ze herinneren net. Maar dat is een lied dat gaat een beetje over dat we ze staren gewoon dwanen binnen om Friesland te verloederen. Nou, met centrale assen en ja, nou mag ik wel voorzichtig worden. Nee, maar je spreken. Mag ik me spreken? Ja. Nou, want ik heb bij een fiets die in het Sjen zit. Nou, daarom. Dus daar ben ik mee bezig. Friesland sjonkt, komt dat te hitten. Dus een beetje analoog met Friesland sjonkt. Maar dat wordt een soort van een protestachtig liedje, de verloedering van uw provincie. Wij verkeer uw provincie wat te volle aan toerisme en industrie en grote geld. Maar net. Nee, vind ik net. Praten we dan weer hoe het eruit is. Ja, het lied, want dan gaan we nou heen. Ja. Ik jong leren we dan ook praten. Nou, ja, speel je dan nog maar. Welke is het wel? Ik doe er niet uit dat programma van mij Chris. Want was dan alleen nog, dan maak je hem nou de bouzoukies erbij bedenken. Ik doe het nou alleen nog. Het is wel een liedje van mij, het zit op mijn laatste cd thuis. Het heet Zweven. Gerber Douwstra, live in Noorderwien. Wij leven uit in vreemde tijden, deze wereld gaat op erin. Ik zie je plak, stil en bescheiden, dat ik veilig school je ken. Idioten had fascisten, die griepen ouders naar het geweld. Dan hoest mij net uit te lezen dat hang in menske leven tel. Wij worden lamslijn trog ellende, een oorzien is de gewoon, zo lang uit wijzen, maar net kennen, je dus ik niet on en stjet in trog iets of honger en de oren trog een bom. Wij schon net op, wij seppen verder, vrees net meer al weerom.
Dus wil ik zweven, wil ik zweven, wil ik zweven door de lucht. Zonder lood en zonder leven, zonder doel, zonder schoft. Ik wil dwalen, ik wil dwarmen, ik wil dreuwen op de wind. Ik wil zweven, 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 omdat ik mijn rest weer vind. Ik weet het wel, soks matje keren, het lid al te volle meesken koud. En had je niet meer vaststenen, was dan je doel op deze wereld. Maar ik liet het oren, waarvan je hem had nog de moed. Toen zijn dier had niet verloren, komt nevens mij echt niet weg goed. Dus laat me maar zweven, laat me zweven, laat me zweven door de lucht. Zonder lood en zonder leven, zonder doel, zonder schoft. Laat me dwalen, laat me dwarmen, laat me dreuwen op de wind. Laat me zweven, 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 omdat ik mijn rest weer vind. Waar zal mij nou haast nog missen, als ik stiekem voortvlijn ben? Krijg geen les meer van gewissen, wat net in meer ken. Dus ik liet me zelfs verdwijnen, houd me blind, doof en stom. En ik zweef door de kiemen, jimsje mij net meer waarom. Jimsje mij net meer waarom. Jimsje mij net meer waarom. Gerben Douwstra uit het programma Frierskus. Dat we normaal gesproken met Chris Kalsbeek doet met Disney Hoes. In verband met Mem, die is jeetje. En natuurlijk de komende dagen meer. Dus je morgen dus op een jouw met Chris in de IS Pub. Dus de komende dagen nog meer podium. Maandag doen met Pieter Wilkens een soort verkering in en nacht in het café. Het waard nog van lang war. Dus dat is van 9 uur tot einde voorstelling. En je weet dat met Koning in en nacht, maar nooit vanzelfs. Ik vond het hartstikke mooi dat je er weer is. Dankjewel. Tot de volgende keer wat mij onbelangrijk dat er na je noemers uit binnen cd's. Dat komt al je goed. Waar kijk bellen als toen de rappels aan en opzetten was. Oké, ja, zeker wel. Ja, ik heb weten zien dat het chance hoor. Dat komt goed. Lekker gedaan. Oké, dank u. Gerben, hartstikke mooi. Dat is een vrede met je. Goed, ik neem even naar het Pink Floyd Project. En ja, een aantal mensen doggen dus na mij on dit project. En ik ren even naar de man. Ja, die had een cv. Daar kun je uitjes, is Bert Herink. Eerst maar even naar het heden Pink Floyd Project. Ben je nog met Jan Akkerman op stap of niet? Ik ben op het moment met Jan aan het werk. Ja. Wat voor show is dat? Het heet My Brainbox en we spelen werk uit 1967, 68, uit de periode dat Jan nog bij die bekende band zat. En doet u met z'n tweeën of zit er een hele band bij? Er zitten ook nog muzikanten bij. Okay. Nee, met z'n tweeën kunnen we niet af. Nee hè? Nee, ik dacht Jan jou een beetje begeleiden, maar... Nou, we moeten een bultkabaal produceren. Ja, hoop Harry. Ja, best wel. Wat voor stalen staan jullie? Theaters of is het toch meer het clubcircuit? Ja, het is een clubcircuit. Okay. Dus dat is wel leuk. Leuk om te doen, lijkt me. Ja, geweldig. Met Jan spelen is echt feest. Ja. Moeilijk man, maar wel fantastisch. Nee? Ik heb er geen last van Jan. Nee, hè? Nee, we zijn waarschijnlijk allebei even moeilijk. Dus. Oh, heerlijk. Dus. Ik hou van gewoon moeilijke muzikanten. En Pink Floyd Project. Ze bellen en je had zoiets van, dat ga ik doen? Nou, ik denk dat ze eerst wel goed nagedacht hebben. Want ik heb natuurlijk daarvoor met het NNO en met Weilen, Anthony Kamerling en Erik Meesje dat gedaan. Ja. En ik ben ook naar hun show wezen kijken een aantal jaren geleden. En dat vond ik toen al heel erg goed. Maar achteraf, nou, als er ooit een keer een andere zanger, dan sta ik wel vooraan. Ik vind het wel erg leuk om te doen. Want je hoeft zelf, in principe, ben je iets aan het imiteren. Dat blijft natuurlijk zo. Hè? Je bent natuurlijk gewoon Pink Floyd aan het imiteren. Maar het is wel een mooie imitatie. En het ziet er geweldig uit en prachtig licht erbij. Dus, ben je ooit bij een live concert geweest van Pink Floyd? Sterker nog, ik heb ooit met David Gilmour een sessie gedaan in Londen. Wow. Dat was in 1983. Jeetje. Toen we met Jimmy Page, zeg maar, met Led Zeppelin daar opnamen in die studio, zijn we z'n allen daar wezen jammen. Wauw. Ja. Kippenvel. Ja, dat is nogal wat, ja. Nou. Wat voor mannen zijn dat? Achter de schermen?
Ja, heel aardige mensen gewoon. Heel aardig, ja, gewoon. Want Pink Floyd, laten we eerlijk zijn, het meest bekende ruziebandje van de hele wereld volgens mij. Hè? Nou, ze zijn wel gentlemen hoor. Toch wel, hè? Ja, Echt wel British. ja, very British. Very British, ja. Ik zie die documentaires dan. Maar ja, goed, het is altijd televisie. Je weet nooit precies wat er achter de schermen gebeurt. Maar Nou, het is wel geweldig met dit soort grootheden. what you see is what you get bij die jongens wel hoor. Dus, want ze hebben het ook helemaal niet nodig. Dat is de top. En de top kun je goed met te doen hebben. En als je de subtop hebt, wordt het moeilijker. Ja. Maar die willen naar de top. De wannabes, hè? De wannabes. Chris, hoe is het met hem te zingen? Ja, helemaal fantastisch. Ja, geweldig vakman, hè? Tuurlijk, Ja. absoluut. Dat lijkt me ook fantastisch voor een jongen als jou. Want je bent jong en er zit er zo'n man naast je. Ja, Hoe is je qua timing? Moeten jullie veel samen spelen of niet? Of zingen? veel samen, want het is één pink. Zit er veel timing tussen jullie twee? Of doe je beide hetzelfde? Hoe bedoel je? Dan moet je veel op hem wachten? Is het net zoals bijvoorbeeld acteren elkaar aangeven? Ik ben een dagje ouder, bij komt het langzaam. Nee, maar is het technisch moeilijk om met hem te zingen? Nee, helemaal niet. Nee, dat bedoel ik. Eigenlijk vanaf het begin gaat het behoorlijk vanzelf. En ja, het is net als Pink Floyd, heb je ook twee zangers en die vertellen... Maar je moet elkaar muzikaal wel liggen, denk ik. Absoluut. Ja. Dat was Heel goed, muzikaal. Ja. Mooi, hè? Ja, helemaal goed. Welk nummer ga je doen? repeteren altijd liggend. Nee. Spelen. Welke? We doen Pink Floyd's eerste single, Arnold Lane. Live in Noorderwien. Arnold Lane had a strange hobby, collecting clothes, moonshine, washing line. They suit him fine. On the wall hung a tall mirror, distorted view, see through baby blue. He's done it all on over lane. It's not the same. It takes two to know, two to know, two to know, two to know. Why can't you see? Arnold Lane, Arnold Lane, Arnold Lane. Now he's got a nasty sort of person. They gave him time, doors bang, chain gang. He hated all on over lane. It's not the same. Takes two to know, two to know, two to know, two to know. Why can't you see? Arnold Lane, Arnold Lane, Arnold Lane, Arnold Lane, don't do it again. Nah. Ja, Pink Floyd Project. Uit de echte materie van Pink Floyd natuurlijk. Hoe zit het nou met die Pink Floyd? Hij is platen van Pink Floyd tussen of net? Nee. Nee. Maar hoe had je die nummers geleerd? Nou ja, heel veel doorgestuurd gekregen. En tegenwoordig, ja, is dat zo? Dan krijg je dat gewoon helemaal via de e-mail en zo. Maar ja, wat ik wel heel mooi vind is... Ja, ik heb wel gemerkt dat ik het wel eigenlijk een beetje zo vind... dat het een beetje bij je muzikale opvoeding hoort. Binnen klassiekers, hè? Ja, en ik vind het ontzettend leerzaam. En mezelf er al op betrapt dat ik zelf op de fiets de MP3 in heb... met de solo's van en daar ook van geniet. Dus ja, het groeit. Ik vind het helemaal te gek. Ja, daarin het verliezen fantastische muziek maken. Ja, daarom. Dus ja, helemaal te gek. En met hun allemaal is het ook helemaal gezellig. En dan goede sfeer. Ja.
We kennen je natuurlijk ook van Triality. Stier Triality trouwens nou op de poster bij dit Pink Floyd project? Of doe je het zelf als Femke en Sanne, is maar? Nee, eigenlijk is bij ons nu de naam Triality is er gewoon niet meer. Is gewoon dien? Ja, het is gedaan. Je kan nog wel op onze site kijken en nou ja, je kan er nog iets opzetten als je daar behoefte aan hebt. Maar nee, ik doe het wel samen met Sanne natuurlijk. En we hebben er ook een derde bij. Want het mooiste is het om het met z'n drieën te doen. Backing vocals waren ook met z'n drieën. Dus dat is toch ook het mooiste. En daarbij hebben we een derde gevonden. Maar dan zijn we gewoon Femke, Sanne en Petra. En daar kunnen we het hier nog van verwacht je? Nee, van Sanne en mij samen wel. Maar zo zijn we gewoon projectmatig met z'n drieën en zijn we aan de slag. Klusje zoals deze. Ja, zoals deze. Ja. Leuk man. Straks nog een nummer van Pink Floyd Project hier in de studio. Ik ren helaas alweer voor de laatste keer naar Mr. Richard. Hoe zit het eigenlijk? Protte volkplaten thuis op? Of Pink Floyd? Of luisteren ze te oren ze deze keertje? Van alles. Wat in die smaak? Ja, van alles. Ja, dat is een heel saai antwoord misschien. Maar ja. Geen idee. Nee. Ik ga even naar de bassist. Wat draait toe tussen, broer? Is het omdat je folkmuziek maakt, protte folkmuziek, of is dat te simpel? Ik luister eigenlijk heel veel herrie meer. Niet zo hard als... Slayer! Nee, dat weer niet. Maar So Was You From Afar, die ook op Welcome op the Village binnenkort staat. Ja, maar ook wel wat rustigers. The Frames, Swell Season. Ja, het varieert een beetje van folk tot een beetje hardcore punk en zo. Ja. Lekker man. Daar ben je muziekliefhebber voor, hoor. Tijger, wat zit bij jou thuis, Pror, op? Alleen maar Dries Roelvink. Verder niks. Verder niks. Goed, welk nummer game? Oh, ik mag nog even... Wat zit er bij jou op? Heel veel singer-songwriter muziek luister ik. Neem eens een naam. Dan Mangum bijvoorbeeld, luister ik heel vaak. En ook wel The Frames, luister ik ook. Ja. Goed. Welk nummer game waren als laatste dan? We doen ons laatste door september. Ik dacht, Dries, waar is mijn Roelvink? Nou ja. Mr. Richard, live in Noorderwien. Here's September, where everything goes on and on. Then comes the weather to remind us that we wait for better. I remember last winter where we thought that all the answers would come with springtime, or at least somewhere round summer. Be happy. By the time I finished all this work in progress, there would be peace where we could rest our heads in silence. Oh. Then there are songs I write and sing to preach some message in which I tell myself I have the answers.
Well, here's September, where everything goes on and on. Terke Damstra, Peter Kupers, Geertje Damstra en Anne de Vries. Varm een meisje jou, dus Mr. Richard en Joert te gast bij u in Noorderwien live. Steen je in kwart nog ergens op de planken in de buurt of ergens in Greens of Wernek? Ja, maar 5 mei op Bevrijdingsfestival in Greens, maar op de Local Hero Stage. De website zei trouwens dat we op het hoofdpodium staan, maar dat klopt net. Maar goed, je misschien daar in ieder geval meer informatie op je website te vinden, mrrichard.nl, wie het net? Ja, en dan Mr. Richard gewoon mrrichard.nl. Oké, gewoon ook. Hartstikke leuk. Ik vond het fantastisch dat je er weer in. Dankjewel. Nou, bedankt. Dat wil je mooi. Ja, het is goed, jongens. Bedoel, lekker hing je nog even, want we zijn er nog net helemaal klaar mee. We krijgen straks nog een mooie surprise hier. Maar we gaan voor de laatste keer even naar het Pink Floyd project. Werk dan nog even naar Bert Hernegrin. Bert, die hele Vandenberg-periode, word je er nog vaak aan herinnerd? Of alleen door idioten zoals mij? Of, Nee, en wij doen geen repeat. We gaan niet weer optreden. Dat wil je toch vragen, hè? Nou, nee, maar je bent in die tijd, je zegt het al, met hele grote mensen in die muziekwereld omgegaan. Heb je nog contacten uit die tijd? Word je nog vaak gevraagd, inderdaad? Nou, ik heb af en toe wel goed contact met Ozzy Osbourne. Dat is wel een goede vriend van me geworden. En heel af en toe nog Jimmy Page, maar die heeft in 2007 nog zelf met Led Zeppelin opgetreden. Nou, niet veel, maar wel een paar. Dat zijn wel de belangrijkste mensen eigenlijk dan toch. Ben je er nog veel bezig met die periode of heb je het afgesloten? Helemaal afgesloten. Ja, hè? Ja, het is heel mooi geweest. Ik ben nu ondertussen 60. Ja. En alles wat nu is meegenomen. Ja, dat snap ik wel. Maar, Pink Floyd Project met Jan Akkerman op stap. Verder nog projecten? Nou, voorlopig eerst maar eens even dit, want het is nogal wat. Ja, het is wel heftig, hè? Ja, het is wel zware shows voor de zanger, lijkt me. Het valt mee. Ik sta er met meerdere te zingen. Hè. Ze houden me wel in de gaten. Als ik dreig om te vallen, houden ze me vast. Ik vond het fantastisch dat je erbij was. Je gaat het laatste nummer niet meedoen, geloof ik, hè? Nee, ik blijf lekker hier. Dat durf ik niet. Nee, daar zijn ze goed genoeg voor. Je hebt toch geen faalangst? Ontzettend. Oh, dat komt er toch door mij, hè? Oh. Ik herinner André Becker. André, nog even de data voor de mensen die denken, daar willen we graag in, de harmonie. Maar de maatschappij wezen mij qua kaarten. De hoeveelste is het alweer? Sontje maaien hier in de stad Schouwburg de Harmonie. Snijn ken ik nog in Tamboer in Hogeveen. Showcase is wat oors dan de grote show in de Harmonie. Sontje maaien, kaarten te krijgen via pinkfloydproject.nl. En een bannenkoor zocht voor de Sontje de maaien. Jou hem even op via e-mailadres. info@bovenholland.nl. Een koor van ongeveer 10 à 15 band, zonde-achtige groep in ieder geval van de leger de Squallen. Hoe net heugst in het koor te wijzen, maar wel een beetje een muzikale groep bij elkaar. En dan hebben de Dave in leven, dan kun je mij doen op een Pink Floyd Project. En als je met z'n gauw net al je noteert hebt, mail u even nw@omroepfriesland.nl. Wacht je er net lang bij, best juf, best mem, best burgerleider, weet ik veel, of best zelf uit die leeftijdscategorie. Jou hem op nw@omroepfriesland.nl. En waar witst je Sontje maaien in de Harmonie in Ljout. Wat weet je me lijst noemen? Wish you were here. Live in Noorderwien. So you think you can tell heaven from hell, blue skies from pain? Can you tell a green field from a cold steel rail, a smile from a veil? Do you think you can tell? And did they get you to trade your heroes for ghosts, hot ashes for trees, hot air for a cool breeze, cold comfort for change? Did you exchange a walk-on part in a war for a lead role in a cage?
wish you were here. Het Pink Floyd Project en ze spelen nu het live bij in Noorderwind live en dat vond ik geweldig. Dankjewel André, natuurlijk alle orenmuzikanten voor je komst. En dit kind hoor, maar het werd een fantastische show weer. Wij gaan ervoor. Ja, nou, je hebt je meer dan bewezen. Nogmaals, oproep voor het koor, want ze zien dus nog een bandkoor en wederom op Visson.nl. Jou die vooral op en dan hangt een geweldige mikje. Blijf even zitten André. Is goed. Ik ga nog een muzikaal toetje. Dank je. Ja, daar komt-ie. Komt-ie maar, dames en heren, want we hebben nog even een heel aardig... Waar ben je? Dat kost u uit Stiens. En waarom je binnen dat, ik je net vertellen, want je bent de gast in het programma Nate of Vreed. Helaas, je hoort de laatste aflevering. Daar zie je maar eens optreden, dus dan mag je hem straks maar even vertellen waarom, het hoe en waarom. Wat zie je hem er fantastisch uit. Hartstikke bedankt. Maar hoeveel man en vrouwen ben je meer? Normaal gesproken met 32 mensen. Ja. Nou, iets minder, maar je komt maar dik over de 20, dacht ik. Hoor. Ja, wel. Ik weet net hoeveel er nu binnen. Maar... En je hem aan de show van Roelof nog even lekker verstoren, begreep ik. Ja, helemaal. Nou goed, dan mag je straks maar meer even over vertellen. Kim je nog een noemer van? Jazeker. Wie bent er helemaal klaar voor? Live in Noorderwind. applaus. We zien altijd al... Kun je hem nog in, hoor? Ja, zeker. Dat doen we even. Ja, we doen nog in. Het is vrede Miggie, hartstikke in het weekend hoor. En we zijn nog spontaan bezig. Doe nog maar in. Ja, oké. Jazzy. 1, 2...
applaus voor de showband Takostu. En ze komen uit Stierswij. En het hoe en waarom jij maar in het programma wat je nij komt op televisie. Nee, op vrij. Dank voor je komst. Hartelijk welkom. Dank je wel, alle. Ja. Super, helemaal te gek. Wat een heerlijke afsluiter van deze uitsturing hier. Dank je wel en succes aan bij Roelof. Ja, bedankt. Gewoon Kate, jij en alles verstoren deed, hè? Ja, zullen we doen. Bij deze graag. Goed, alle gasten hier. Dank alle muzikanten op deze vredemiddag van je komst naar de studio. De Wien Noorderwien live. Men je bij de Wem het gewone programma. En natuurlijk Nijweke Vrede. We vanuit de grote studio. En dan weer een heel soort live artiesten. Maar dat jij hem dan wel. Ik wens je in ieder geval een heel mooi en fijn weekend. Bedankt voor het harkje.